Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Goeie en welkom bij de eerste SKS Scootjesielwedstrijd van 2017. Traditioneel starten we vanzelfs in grauw. Werd de omstandigheden heel mooi binnen om weer een splinternij kampioenschap te openen. Mijn naam is Freek Wijma. Naast mij zit Eelke Dijkstra, bekend als oud-skipper van de IFGS, ik als oud-kampioen. En together zullen wij jou vanmiddag zo goed mogelijk op een hicht te houden van de ontwikkelingen van de allereerste SKS-wedstrijd van dit jaar. En staren gewoon ziet je ze alle keer haar plakje op die startlijnen. Dus dat ze dik ontremming binnen, zoals het heet. Dus nog geen gang. Scoort een trot wetter hinnen, de fokken los. Net te snel bij de lijn. Want het is krap hier in die hoeken. Net volle romte. Ja, en ik heb beter 10 seconden te let starten dan 1 tel te betiet. Want dan, Elke, dan moet je heel nog bij waarom, hè? Dan moet je, ja, je moet de lijn hinnen. Dus, en opnieuw starten. Maar, ja, het is nooit ideaal. Maar we hebben wel situaties, vooral die Rick op grauw jongen. Dat sommigen toch, totdat ze die vrije slagmaatje kennen, toch verrassend weer voorin komen kennen. Maar het is nooit een gewenste uitgangspositie natuurlijk. Als je weer scoort, trot wetter gingen, dan rem je met het spul, zwudden erin traapje. Net te snel. De puts erachter zelfs. Dit is maximaal. Alles om maar zo goed mogelijk uit te komen op het juiste moment op de startlijnen. En de spanning is op dit moment om te snijden. Hier een orendebutant, Sietse Brouwer, voor het eerst skipper op het vensterscootje. Wat kan hij brengen in dit kampioenschap? En de minste situatie is wat de Kestel hele wind door de lijn gaan. Maar als er iemand van onderop komt en die kan die omheen dwingen en dan mast de scoort nog loeken, dan mast de waai wezen en dan wordt oer de lijn hinnendrukt. Want iedereen wil natuurlijk, we zullen daar al van onder naar, want ze opkomen, wordt zijn schuk daar, ljouwt. En dan schuk je bovenin het witte scootje. Ik denk, Huzem, die drinkt hem er tussenin. Die had geen rug van een paard. Ja, en we zitten in de laatste minuut, dus de spanning groeit. Dit is Huzem. Die wordt al over de lijn drukt. Die is al te betiet. Die kan gewoon op. Of heb ik het schot jet? Ik heb hem even mist. Heb je het schot al? Nee. Er volgt een dubbelschot achterom en dat betekent dat er in elk geval een tolskippen te betiet over de startlijne gang is. Ja. En dan hing het er even van hoe volle scootjes, want bij meer dan 4, 5. Nou, er is net een exact aantal voor. Maar als het skip, het startskip en het contraskip net meer constateren kennen waar te betiet weer naar waar wel, dan moet, als het hele overzicht voort is, dan moet iedereen opnieuw. Ik heb het onjoen op een kotter, maar ik heb nog geen zicht op. Even zien. Nou, we hebben hierboven een reerde bal, zeg ik, op de kotter. Een ongeldige start. Dus alles moet weer waarom. We moeten opnieuw starten. De gretigheid spotte ervan aan natuurlijk in de eerste wedstrijd in Grauw. De omstandigheden ben ik zo geweldig. De man ben te gretig geweest in deze eerste start. En dus moet iedereen waarom. En hoeveel minuten krijgen ze nou voor de tweede start? De 6 minuten begint de procedure opnieuw als de bal voortgaat. Dat is 1 minuut. Wij zullen even de stopwatch erbij pakken. Ja, dit zijn de zenuwen. Alles is strakker voor. Iedereen in de beste positie. En als dat machinaal te betiet bent. En het wie al duidelijk. We konden net de hele lijntje hebben. Vooral hier bij Huzem. Even waarom.
wie het vierste betiet. En misschien kunnen we nou eens op de 3D-beelden eens even waarom zien wat er nou correct badden met die startprocedure. Die mooie 3D-beelden die zijn worden beschikbaar binnen. Werd alle scootjes op zichtbaar binnen. Misschien kunnen we daar even de lijn in beeld krijgen bij het startschot. Maar het weer duidelijk dat het om meer dan 1 en 2 scootjes ging. Er weer een hele riege te betiet over de startlijnen. Ja. Daar zien we de scootjes. En nu zie je de startlijnen even. Die rent daar achter Del. Dat is de lijn. Nou, ik had je net echt de tijd bijsteken wat het precies is. Het lijkt erop dat dit correct na de startwest is, dus dat de meesten er al oer heen en wien. Maar het is ook wel duidelijk dat er een heel bosk oer heen en wien. En dan zit er maar één ding op, algehele herstart. Ja, dit krijg je bij de start. Alles druwt op en maar. Er is amper romte. En zo kan je dus anders ook dwingen een koers te verhoren en ze zelfs oer de startlijnen drukken. Zit er nog op 44 seconden. Huzum leidt weer op dezelfde positie. Dat is link. Je hebt niks te vertellen daar. Maar als je slaagt, ja, dan ben je spekkeper. Ze lezen al heeg, hè. Ze lezen al heeg in het veld. Sjoch het. Nog 30 seconden. Maar het lijkt dat er een gatje is. Alles druwt op en maar daar bij het bovenste tonsje daar bij het startschip. Ja. Huzum besluit alweer om boven het schip Del te gaan. Die had de start alweer mist. Die had geen gatje gekregen van de orenskippers. En ben dit net te betiet. Dit is een individuele valse start. Dat is meerdere deelnemers. Wat goed is, we straks de witte vlaggen op de kotter. Maar we zeggen, Huzum woer weer op hetzelfde plakje starten. Ze krijgt ik al te betiet werden. En waren kon net eens het gatje vinden. Ze lezen hier boven op de kotter zelfs. Ja? Ik bedoel, dit is een minne situatie. Ja, dit is toch de gretegiet. Dit is toch de spanning. Ja, dan kunnen we toch wel echt praten van een valse start, letterlijk en figuurlijk, van Johannes Meter. De nieuwe skipper op het Huzumer scootje. Ja, hoe de kotter dit wordt registreren. Ze zijn letterlijk en figuurlijk op dat mooie houten boordje van de scootjecommissie Grauw. Maar er is nog niks verlend. Ze kunnen gewoon op start en opnieuw beginnen. Maar een top 3 positie zou net meer gebeuren. Dat wordt een hele toerjoert voor Huzum en voor Johannes Meter. En waar we hier er nog meer? De Snitse Pan. Ik opnieuw. De kampioen van Vlietnier. Mooi ik achterom sluiten. Ja, dit is... Ja, dat is ook net het begin wat de oude visser graag gaan woeren. Hij is oors vaak voorzichtig, neemt geen onnodige risico's. En binnen dan nog meer skippen de pineut. Ik ken het zo netje en ik weet net dat ik zeer drachten er 4 waar omkomen, maar dat ken ik door de beelden van de camera komen dat hij wel al verder in het veld ziet. Waar je voorop? Is dit het grauwste scootje? Ik ken het dan net zien. Ik net op het track and trace. Maar Bolzert zit hier heel mooi bij. Mat straks, we zeggen grauw daar. Ik denk dat het grauw is. Het kent meestal een gele kopje voor Sjen. Heel dicht bij het publiek. Delvaart die vreegt romte voor de wals als het heet. En dan is Akkerem verplicht om hoe start te gaan. En Lemmerik. Ja, het is toch Grauw die een prachtige uitgangspositie had op het thuiswetter.
Maar in elk geval, de SKS 2000 Santjen is los. Nee, een valse start. Nou dan toch echt het begin van de eerste wedstrijd. Een paar skippen moesten opnieuw starten. De Sneker Pan en Huzem in elk geval. Die maakten er achterom. En nu is het wachten welk scootje als het eerst de 10 in kan. En dus een hele knappe slag maken. De hele mannen. Langwar, Lemmer, mooi achter maar aan. Maar waar is het de Boppen? Grauw, die gaat met rode win. En waar zit je? Akkerum gaat echt rode win, maar daar leidt nog een voor. Is dat het Jervin? En die lieken toch wel hele goede papieren na. Ja, als dit live is, dan is het... Of gaan we hier de startlinie nog? Nee, toch? Nee. En Jenne wat. Mooi. Ja, dan is het Jervin. De debutant. Prachtig mooi in de voorrang. Jongen, wat zal dat een bevrijding wezen. Dan hadden de eerste slag te pakken in elk geval. We zijn er vanzelfs nog lang net, maar het begin is dan wel heel lekker voor Sietse Brouwer. Op het Gerben van Manenscootje. En daarachter zie ik Ljouwert prachtig mooi in de top mooi draaien. Het zou toch wel het hier van de verrassingen willen kennen. Schitterend, jonge jongens die zich mengen in de top van de oude vakman. Maar misschien kunnen we even in het oerzicht van het track and trace zien hoe de verhoudingen ongeveer liggen. En dan, met deze lijn erbij, dan ligt het toch echt wel Jereveen. Wat er een eindje uitleidt. Even afwachten hoe die straks bij die ton uitkomen. Maar die had qua positie een heel mooi plakje. En daarachter moeten dan Grauw en Akkerum onvallen. Maar daar Boppen liggen echt nog scootjes. Hè? Die kennen dus een kwartere route misschien naar de tonnen vinden. Die ben al jijder natuurlijk had hij een stuurboordslag naar Boppen te maken. En dat moet Jereveen nog dwan om de 10 in te komen. Maar de wind zit er altijd toch wel wat oors aan de boppenkant. Onderin, hier, hartste vrije wind, geen last van de bosjes. En als er iemand dat weet, dan is Grauw dat wel natuurlijk op het thuiswetter. En de Zuidwesthoeken hebben we er hier ook bij. Die hebben we nog net neemt. Maar ik prachtig mooi naar voren. Dat grote skip. Ja, die leidt Boppen Grauw. Ja. En Boppen Akkerum. Dus Auke de Groot, die docht het prima. Vliene hier wekte er al wat verbazing. Terug hier in Grauw gewoon heel creërs op een 4e plakje te eindigen. De overwinning Vliene hier op Grauw wie voor Jeroen Pietersma met Drachten. Voor Albert Visser van de Lemmer en voor Gerard Pietersma van Jannewoord. Maar de Zuidwesthoekers zie je dat doe echt al knap beren. Ja. Ja, en je zegt, die ken ik nou weer even wat heger dan het vingerzielen. En ik Grauw zielt weer wat heger dan het vingen. Want nou gaat die windje, die flauwt al een beetje daar al. Ze matten wat aan. Want tuurlijk, het is mooi dat je die positie hebt. Maar echt, na de eerste boeironding, dan weet je pas hoe je eruit komt binnen. Want ik er bovenin, Jenne wat. Want je leidt daar wel mooi bij. En de jouwer, als de jouwers komen, ik die hicht te pakken. Dit is nog spannend waar het eerste routine kan. Ja, het is vaak toch wel een indicatie waar pakt die eerste bovenste tonnen. En we zullen Jereveen hier omheen. Ja, en die mooi romte voor de wal, Frederik. In ons geval, Zuidwesthoek draait mooi. Draait hij op tijd, want hij maakt hem wel romte aan. Maar het is de jouwer die het als eerste om de bovenste tonnen gaat. Heel netjes. En die kan dus kiezen voor de vrije slag de 10 in. En nou wordt het moeilijk. Nou ziet ze Brouwer, shut heel net wat er al hieronder zit. Jenne Wout, die gaat al oestag. Maar met de geek oer stuurboord, je hebt geen voorrang. Vandaar dat ze die tonnen zijn rom omsnijden vanzelfs. Om maar zo vol mogelijk roemte te gaan. En dan hoop je de gong erin te houden. Want Jereveen kroept nou richting de jouwer. Ja. De Zuidwesthoeker zit er heel mooi tussen. Jenne Wout, die maakt door de win. Maar daar is Lemmer nog tussen. Ja.
En er zit nog een skip tussen. En ze gaan door de wind, maar in feite hoeft het net. Ze mooie trofvaren op bakboord en de orenskippen dwingen. Dat om is de door de hele wind te mannen gaan. daartussenin. Ja, De jongbazen zie je elkaar op. nog een debutant voorin. Prachtig, prachtig gezicht. Maar hij had nou toch een indrukwekkend godsjeslaan, hè? Dit is een... Neemt hij hier dan al een voorsprong op zijn eerste oerwinning van het nieuwe seizoen? Ik zie dat we nog meer protestvlagjes vinden kennen. Voorlopig nog net. Dit is een groepje wat nog vervelend voor hun tenminste dicht bij elkaar zit. Wat natuurlijk weer mooie beelden oplevert voor in het cruiserak spannende. Ja, altijd wat les van elkaar, hè? Altijd les. Je zoekt gewoon om elkaar vast. Je houdt elkaar vast. Als je één keer even los binnen. Het is de wervelingen in de loft. En de wervelingen, je zult het wel wat verweer en ik zijn jouwste scootje maken. Nou, daar maakt die oren weer terug in. En de stroming. Dus, Ja, de jouwer die kiest vanzelfs de bovenste kant van de wierde hier. Helemaal vrij. Een wereld zijn zit er tussen hem en het Jereveen. En de hele mannen. Ja, die groep zit vlak op elkaar. En hoe zal die strijd daar ontwikkelen? Hij rent maar uit. En docht op dit stuit hele goede zaken. om exact te wezen rent hij al 140 meter voorsprong op de achtervolger, de eerste Jereveense scootje. Ja, en wat door deze scooten? Zie je die elkaar op? Zo Lemmer kiest echt de hegere kant. Jereveen doet meer naar de midden toe. Ja, de hele mannen die zitten vlak achter. Die willen hem vanzelfs uitdekken. En de boven in de zuidwesthoeken, die kiest de kant van de Lemmer. Wat meer heeg op. Hetzelfde door het grauw vanzelfs. Daar is nou ruimte. Wat doet Akram? Akram kiest weer toch een beetje meer de middenwij. En dan Langwar, daar weer achter. Ja, die groep zit heel dicht binnen. En die groep kan in het eerstkomende cruiserak best nog wel eens een keer wat wisselingen veroorzaken. Maar het is voorlopig de jouwer die alles vrij voor hem had. Vrije wien, vrije ronde. Die kan maar uitziekje. En dan kun je vaak juist nog verder bij de vloer bijrijden. Hè? Ja, die had een hele mooie uitgangspositie. En ja, wat ze daar deden is grauw en bolzet, zie je die lege kant. Dat is gewoon nou in principe, het is een bezieldrak, dus zo min mogelijk meters maak je naar die tonnen. Dat er een peer wat heger ging is, zoals wat Jereveen in had, is zuiver om het hele mandje net oer hem heen te letten. En je shirt nou echt helemaal een kierstrik gewoon voor, net mooi te gaan. Maar zo maak je wel volle meer meters naar de tonnen daar. Ja. Dus je dat hier. Er is een groep die kiest daar de bovenste walkant van de wierde hier. Er is echt een groep die zie ik het meer de midden van de mar op. Een rechtere lijn naar de tonnen daar. En dan is maar te hopen dat ze bij die tonnen nog krek genoeg voorsprong oer houden om er nog voordeel te draaien. Ja, we zeggen hier Akram. Nou zie ik de meters die ze meer maken, zie dan wat de jouwer maatje maakt. Want we kunnen ervan uitgaan dat die rechtstreeks op de ton aangaat. En deze hele mannen en Jereveen moet er straks nog weer niet onder een taal om die tonnen te redden. En Akram had het middenkeersen en had een hele mooie vlaag en wien. En die zielt al Lemmer en Zuidwesthoek en Grauw voorbij, zoals het vanuit dit perspectief is. De jouwer
Ken het duidelijker. Hartstikke 4 voorop. Prachtig vrijzielend. Ja, als je Sassielen kennen, dan zielt het vanzelfs heerlijk. Je hoeft net mijn oor rekening te houden. Je kan er links en rechts, zo maakt het niet uit die alle route. Maar je moet wel het gaat houden vanzelf. De hele mannen leidt Boppe de Lemmer. Leidt dus gunstiger voor de tonnen. Zo'n je zeggen. En dat zo betekent dat de hele mannen hier toch weer het tweede plak oerneemt van de Lemmer. Knap, zielt. Lietse correctie hier. De hele mannen wie al om de tonnen heen voor de Lemmer. De Lemmer wie Jereveen voorbij ging. Maar deze zitten onder een heel iets touwtje met elkaar. En dan zullen we toch een iets kopgroep komen staan tussen de Jouweren, de hele mannen en de Lemmer. Daar komt de Zuidwesthoeken. Trouw Hennebaan. Die zal dadelijk ook oorstag matten. Zuidwesthoeken. Want kan die hem hier naar een tweede platje te drukken? Of moet er nog oerstag? Ja, ze gaan nou oerstag de 10 in. Maar hij kan de Lemmer net bereiken. Hij zit nog net zo 4 van de Lemmer meer op. Nee, hij... Maar de Lemmer leidt heger en die kan dus weer bijzielen. Grauw, die meldt hem nou toch wat nadrukkelijker voorin. Achter de Zuidwesthoeken voorlopig op het 4e plak. En dat betekent dat ze de veersters voorbij binnen. Dat klopt. Jereveen voorlopig op het 4e plak. Maar Sietse Brouwer. En dan liep het er toch een beetje een gatje te vallen. En daar hebben we Snits en Drachten. En daar Boppen leidt nog weer Akkerum. Ja. En als die mij gong om die tonnen zielen kennen, dan kan die nog wel wat inrennen op die middenmoordgroep. En Snits kan voor Jenne Wardel, maar achter alle zeilen zit nou ik, de Zwan van Langwaar. Maar even zien wat er gebeurt. Ze matten omheen. Ze matten omheen. Ja, ja. De Zwan had voorrang. Snits drukt ze al hier omheen. Dan kan hij in één klap 3 skippen dwingen. En daar kan jij nou wel weer van profiteren misschien. Want die zit er omheen. Gerhard Pietersma. Kan hij hier een voordeeltje helje uit die griebus daar met die orentraaien koeten. Dan moet er gauw weer de snelheid erin zien te krijgen. Want hij leidt dan Boppen een hele riege orenskippen. En dat kan een voordeel wezen als je dan krek op die in de 10 bent. Maar er is net zo'n volle wikseljild daar in die middengroep. Nee, dit is juist een peer die gewoon strijdt om omheen te komen. En ik lang Barry meldt zich daar aardig bij. En hier achterom. Toch het beeld toch even oriëren. Huzum, wat zijn en heel naar achterom. Het Ljouwerter scootje. Als we de uitslag van Vlienier erbij pakken, dan wie het Huzumer scootje Vlienier 13e en het Waalseinder scootje 14e. En Ljouwert weer doet er steeds de nummer 10 in grauw. Ja, hier, het is al een keer wel bezield, maar het is gewoon heel snel, dus een protte speling had je net. Nee, het lijkt ik wel dat de wien een beetje draait. En dan matten ze echt heeg rond. Het is bezield, maar als er nog even onder zit, zoals de Zwan, die zullen we nou daar al killen, maar de Dus dan is daar even een beste poester erin kreeg. Die Ja. komt nou weer doorheen, maar daar zitten dus wel wat vlagen in die 10. En als dan zag, als het Zwansje daar onderin zit, alleen nog maar
vuile wind, zoals dat dan heet, van de orenskippen krijgt. Ja, dan is het dan maar de vraag als het hem helst. En dan komt er net in en dan komt het waar en dan komt de hele vloot doorheen. Dus ze houden je stief de kant om die hichten te pakken. En dan zien we de fok klappering van de Swan. Zet ik deun op elkaar jaren. Wordt even zoom voorop. Is er nog ruimte? Zitten we net op zijn helmhout? Nee, correct net. Ja, dit is voor het publiek natuurlijk geweldig. Ze zitten hier haast onboord van die scootjes. Dat maakt het zo mooi om hier te zien in Grauw. Daar heb je de 10. Daar zie je zuiver haast mee op een wal. En dan is dit wind nog, kun je wel zien. Ze moeten omheen. De pik maar op en dan komt daar straks voor de tweede keer dat kruisrakje Bob in. Daar ben je het grote eiland. En helemaal in de vierde kunnen we het terug zien van de Jouwer. Zaan en leidt hij eruit. Hij kist het heel duidelijk zien. Links het scootje van Grauw. Maar protte gong dendert oer de lemmer en oer de hele mannen heen. Helemaal in de vierde zien we de Jouwer. Die leidt nog op een respectabele voorsprong. Dik 160 meter voor nog op Grauw. Maar Grauw zet hier echt de aanval in het roemerak. Nee, de koppositie, in elk geval naar de nummer 2 positie. En nu is het zaak dat Lemmer en de hele mannen de koppen bijhouden. Want de wedstrijd kan je wel eens een grote beslissing krijgen. En nou is het de vraag. Is Grauw vrij voor? Dat kunnen we vanuit deze positie net zien. Maar het lijkt het wel al dat Lemmer er al voor kiest om achter de kont van Grauw. Ja, die gaat achter de kont van Grauw deel. Want die maakt Grauwste rond aan. En is dat maar de hele man ik kan houden. Ja, en dan komt de Zuidwesthoeker daar weer achter. En die stuurt hem direct in. Dat wordt als even dringen. Nou leidt de Zuidwesthoeker daar nog wat roemer achter. Maar het kroept wel in waar daar bij de tonnen. De hele mannen, ja, die leidt nou toch duidelijk achter de Lemmer. Is dus van het tweede plak naar het vierde plak verschoot. En dan zie je maar dat het in één rakje samen toch verhoor kan. En net eerst in de kruisrakken, maar juist in de rommelrakken. Ja, Had dat nou echt mijn ondervinding te krijgen? dat is zeker. Het is ook een hele moeilijke keuze. Maar ze binnen hier, het is nog moeilijk te zien hier. Ik bedoel, dan moet de camera even wat meer naar voren scoren, de boord. Want dan kunnen we zien dat ze vrij zijn. Grauw is vrij voor, dat is duidelijk. Ja. Die kan voor de orenboordendel. Maar het lijkt het nou wel dat hier is de Lemmer nog net vrijer. Dan is De hele mannen het binnenste skip. En dan zou die voorrang krijgen met de oplemmer. Die voorrangsregel die gaat nou bij de ene, ik geloof bij de SKS binnen 2 scheepslengtes in. Je schuift de cirkel. Die trekken 2 schuift wij hem wol. Ja, hier schuift we de cirkel. Op dit moment, als het nou maar de kop erin vaart. Nou, Jouwer is het al, die had ik niet in lijst, maar die boten erachter. En dan is het binnenste schip. En er is een lijn achter het dek heen en dan is het net vrij, dat voorste schip. Dan met het boetschip, in dit geval Lemmer, met de Romtejan onder de hele mannen. Ze zijn er haast ontdaan. Je moet je net in de war brengen met de zeiltekens. Die moeten nog even onpast worden. Maar de positie van het tweede schip, dat weer Grauw. Daarachter Lemmer en de hele mannen. En die beiden, daar gaat het dadelijk om. Voor het derde plak. Want Grauw is voorlopig spekkeper in dit rak. Ja, die prachtig mooie slag. Huppatee, en dat is juist. Wat we al eerder aan A2, maar elkaar rondstreden binnen. Dan kun je die eigen gatje pakken. En nou lijkt het er toch, ja, dat de Lemmer. Ja, nou binnen beelden even wat onduidelijker. Ja, de Lemmer is voor de hele mannenkaam. En de hele mannen kiest heel verstandig om daarom te gaan. Maar de verschillen binnen minimaal. En we krijgen nog
een paar boeiende kruisrakjes en ook een paar roemerrakken natuurlijk. Dus er is nog niks wis qua eindklassering. Het zijn dan misschien dat de Jouwer wel hele goede zaken doet. Die consolideert die grote vastsprong. Maar de nummers 2, 3, 4 en misschien ook nog wel 5, die kunnen nog wisselen. Voorlopig is het Grauw op 2, de Lemmer op 3 en de hele mannen op 4. En dat is toch heel knap van Grauw. Hè? Die kwam toch, als het eerste rak, even zien van een 6e zondeplak. Dus die had dat heel mooi dingen. Sjurgens. Het is voor het eerst dat ze eens even alles een beetje loslitten met deze wedstrijd. Sjurgens onder de Jouwer. Oh, de Grauwsters. Sorry. Maar, waar is de Jouwer? Had een orenkoers kiezen dan de Grauwsters. En dit komt dicht bij elkaar, hè. Dit komt dicht bij elkaar. We zijn die 224 meters die er eerst tussen zitten. Die ben oplost. Het is nou minder dan 20 meter. Grauw gaat maar vlak achter de Jouwerdel. En dan had Douwe Visser van Grauw wel een hele goede slagslijn ten opzichte van de Jouwer. En dan kun je zien, dan praten we de hele tijd over riant op kop. Vrije wind, vrije golven, geen verstoringen. En dan moet er toch nog onder de bak rijden gaan. Ja, dan komt er in één spanning echt voor dat eerste plakje waar hij dat tocht. En dan moet Dirk-Jan Reijnga nou echt het kopje erbij houden om goed bij die ton uit te komen. Want anders had hij Grauw op een kont zitten. En hoe komt het met de wind uit? De Grauwsters matten nog een slagje omheen. Wils Grauw wel een stuk afstandnaam had van zowel de Lemmer als de hele mannen. Dus zij gaan op dit stuit wel heel hut, ja. Misschien dat zij dan toch wat profiteren van die huddere wind. Dat skipje daar meer winst uit heli kan als die oren. Ik denk dat het in de slag zitten had. Helemaal als het onderin zit. Daar rommelt die wind altijd een beetje daar bij de peen. En dan kerst heel lang langs die kant skarrelen. En dan komt de wind maar mooier en mooier en gunstiger en gunstiger. Maar, en je weer. Wat is het verschil nog? Ja, het verschil is net volle, hè. Ze maakt er een bloedstollende, spannende strijd van nou. Want het is echt Grauwsterskoetsje in volle vaart op jacht op de Jouwer. En oerbakboord. Grauw had voorrang op de Jouwer. Kent de Jouwer nog voor Grauwdel. En daar is de tonne. De fokkenist. Nou, Reijnga. Dit wordt kniepen. Hij moet gong horen. Ik denk dat het er nog correct van Del kan. En die Jouwer. Nou. Moet er aanhoren of moet er net aanhoren? Roppen naar elkaar. Er wordt roppen naar elkaar. Moest het Grauwsterskoetsje aanhoren. Ja. Protest. Tamel Oosterhof. Protest. Mensen, in elk geval dat het erop. We zullen nog geen vlagen. Wat weer, het Reijnga hier een soort. Jongen. Gaat de koploper hier nog heel naar de mist in? Of dit kan natuurlijk grote consequenties aan voor de uitslag. Want als Douwe Visser van Grauw hier gelijk rijdt en hij hing het protest erin. Ik zie nog geen bewegingen. Nee. Er wordt nog wel een. Ohne Tjerkstraf erop. Wat doen we? Daar is de vlagen. Die komt uit de roep. Ja. Daar is er al. Zo. Ja. En dit is toch een hele verrassende wending. Waar je dat toch? Hij wordt toont. Zoals het jet. Onroppen, tonen en ophangen. En dan is het... Jongen, dan lees je samen mooi de hele wedstrijd op kop. Onbedreigd, je nergens zwaar over te maken. Je denkt al aan de huldiging. En dan mag je nou nooit denken, wat gaan we nog doen? Een rondje draaien. Weet het iets dat het mooi bij de is? Nou ja, dan ben je afhankelijk van de horen schipper, of hij dat accepteert of net. Maar dit zet wel de hele wedstrijd op een kop. We zijn er even stil van. De Jouwer een strijdlengte voor. De Grauwsters die daar in één lang rak naar tas zielen.
En dan kunnen we misschien in de track en trace nog een keer waarom zien hoe dit nou correct zie het. Mij die beide scootjes. Wie er genoeg ruimte of net. Rechts zie je het scootje van de Jousters. Ja. Links boven, daar komt Grauw het beeld in. En moet Grauw dan omheen sturen vanwege de Jousters of net? Dat is de vraag. En het liep erop dat hij toch wat omheen sturen moest. Nou, afvallen. Hij moest wat afvallen. Hij moest hem vrijvaren. Dus beetje op een knik. Weer wat vertekende beeld. Het is wat moeilijk te zien, want daarvoor kreeg hij hem al even heel goed. Maar dat mooi. Maar het liep er al inderdaad op dat hij op het laatste stuit toch wat afvallen moest om het jouwste scootje vrij te varen. In ieder geval, hij hier een raadje kent, denk ik. En nou is waarschijnlijk, krijgen wij een persbericht binnen van het jouwste scootje. En dat is waarschijnlijk dat de vlaggen net een protest wie het zien een oorskip, maar het zien het SGS-bestuur. Want er is wat aan de hand met de veiligheid, of tenminste de originaliteit en de veiligheid. Het gaat over het mastbeslag, wat volgens het SGS-bestuur net in water is, maar wij zullen het even verder uitjipje. Maar dat is waarschijnlijk de protestvlagen van de Jousters. Dus net in een oorskip, maar in de commissie. Nou, de Jouwer. En daarboven helemaal Grauw. En daar weer vlak achter de Lemmer. Hoe komt het bij de eerstkomende tonnen? Het verschil is ook gruwelijk liets. Het lijkt er zelfs op dat Grauw alweer een liets voorsprongje nou had op de Jouwer. Misschien kunnen we dat even checken in de track en trace. Want daarin is het verschil minimaal. Ja, hier zien we het even. En het lijkt er zelfs op dat Grauw nou de koppositie oornam had. Het is wel de Jouwer die de voorrangspositie had bij de boei. Ja. Dus de Grauwsters moeten er een 20 meter voorlezen. Dat doen ze nog net in dit beeld. Nee. En wat zou er gebeuren als Grauw het wint en de Jouwer zou te worden worden? Maar het protest. Wordt het dan echt terugzet? Of... Ja, ik had geen idee van wat de commissie doet. In het slimste geval kan de Jouwer gewoon 2 protesten verliezen. Ja, ze binnen mijn beslissing net in en dat gaan ze net. Daar gaan ze de poort stief houden. Hier zien we de Grauwsters haast maar de giek hoe het skip van de Jousters lezen. Dan hebben we hier dik oren zilt en dan hebben we 3 scootjes deun op elkaar. Dat zei toch wat over die snelheden die het heel dicht bij elkaar lezen nou, hè? Ja. Want Lemmer doet dan onder trouw. Of stuurt er nou op een kant van de Jouwer? Ja, dat zal hem nog net lukken, denk ik. Het lijkt het erom dat hij er omheen bezikkert. Nou, dan moet je er haast wel een elektromotor in, hè? Want dat zal wel net lukken onder de grutte teug en de Jouwer terug. Ik denk dat ze gewoon tactisch een beetje erom te ziekje. Zodat ze de tonnen aan goed nemen kennen. Ja, want doorheen ren je toch net samen, dat onder terug sowieso net. En het lijkt het nou toch echt, trots dat knikje dat wat er in die wiede hier zit, dan verhoor ik de positie van het skip ik natuurlijk. En dan draait in één keer de kont van de Grauw, de denkbeeldige lijn achter door het schip heen. Het draait voor het jouwste scootjedel. En jij er? Ja, het is Grauw die zit gong in dat scootje van Grauw. Dat had er straks ook al zien letten. In die roemenrakken. Dan pakt hij enorm volle meters op de Jousters, op de Lemmer, op neem maar op. Er zit gong in het scootje van Douwe Visser van Grauw. Maar ja, datzelfde geldt natuurlijk ook voor de Lemsters, want die ben je toch biekaam. Ja. Eerst een middenmoordpositie en staren gewoon prima naar voren skarrelen. En dan strijden ze voor de prijzen. Maar de Grauwsters hebben haast in Els rak, dat hele Wiense rak, of een heel verre Wiense rak,
nou die tonnen er helemaal onder in de ieën, toch iedere keer een aantal skippen pakt. Net in het kruisrak, maar gewoon in een bezield rak. En dat is toch wel bijzonder, hè? Ja. Dat kan alleen nog maar als je het spul er prima op staan had. Daar pakken ze echt meer snelheid dan die oren. Ja, en ik gewoon puur tactische beslissing. En door de oren dan maar de andere kant uit gaan, dan krijg je er voordeel van. Ja, ik hoop dat die al... Snits en Jenne Woord, gebroederlijk Nijsenoir. De nummers 1 en 2 van het oranje seizoen. Nou op 9 en 10. Wonderlijke ontwikkeling, de eerste dag van dit jaar. Ja. Wilst de eerste scooten al om de tonnen heen beginnen. En dan zullen we dat op 1. Nou, het scootje van Grauw leidt. 2 de Jouwer en 3 Lemmer. De Grauwsters nou echt helemaal alleenig op kop. Onderwijs, nee, waarschijnlijk straks de finish. En die zal dan wezen, denk ik, op de Pikmar. Op de Pikmar, bij het starteiland. Bij de Tour. Ja, Douwe Visser shot maar eens even achterom. We lezen nou echt vrij voor. Het rent, het slietjaagt. Kom maar op met dat eerste plak. Flikt hij het allemaal weer even, hè? Dit is een hele goede zieldewedstrijd. En wil ze wat zijn en lang waar nog in de 10 omgriemen om daar doorheen te komen. Gaan wij naar de finish. Die loopt erin. Grauw komt nauw op de winnaar tussen de Friese vlagen. En daar is het schot. De eerste winnaar van de SKS in Grauw 2017 is Douwe Visser. Hij pakte in de laatste route het scootje van de Jouwer. En wint dus op Grauw op het thuiswetter. Tweede plak is voor de Jouwer. Met Dirk-Jan Rijenga. En het Lemster scootje pakt het zilver, het brons, moet ik zeggen, in Grauw. Maar dit is de man, Douwe Visser van Grauw. Hij zielde joert alles en iedereen voorbij. Hier vier wij de meeste snelheid in de roemerrakken. En wint dus de eerste wedstrijd in Grauw. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Heima en Hielkema.